In deze video gaan we kijken hoe je kunt investeren in vastgoed door gebruik te maken van REITs, wat staat voor Real Estate Investment Trust. Dit is eigenlijk een soort van ETF, alleen dan volledig gericht op vastgoed. Door deze constructie kun je makkelijk en met een klein bedrag beginnen met investeren in vastgoed. Bijvoorbeeld door een REIT uit te kiezen uit de kernselectie van de Giro. Nou, in deze video gaan we dus hier naar kijken, wat houdt het in? Pakken we enkele voorbeelden en zullen we ook voor- en nadelen hiervan bespreken. Dus laten we snel beginnen. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Mijn naam is Ruud en op dit kanaal maak ik elke week 2 video's die gaan over persoonlijke financiën, investeren en beleggen of passief inkomen. Dus zijn dat onderwerpen die je leuk vindt, waar je meer over wilt zien, abonneer je dan hieronder op het kanaal, dan mis je nooit meer een video. Maar in deze video gaan we dus kijken hoe je kunt investeren in vastgoed en dan specifiek door middel van REITs. Zoals gezegd staat dit voor Real Estate Investment Trust. Dit is eigenlijk een soort van ETF, alleen dan eigenlijk volledig gericht op vastgoed. Heel veel mensen die bezig zijn om financieel onafhankelijk te worden, bezig zijn met beleggen of investeren, denken vaak ook na om te gaan investeren in vastgoed. Dit heeft natuurlijk verschillende redenen, maar vaak hoor je dat het bijvoorbeeld een extra vorm van spreiding is. Vastgoed heeft ongeveer een gemiddeld rendement van 3% per jaar. En dat is alleen nog maar in de waardestijging per jaar, doordat vastgoed elk jaar meer waard wordt dus. Maar het is in Nederland ook zo dat je de inkomsten door de verhuur van een bijvoorbeeld tweede huis wat je hebt, dat laag belast wordt. Dat wordt niet als inkomsten belast, maar het wordt belast als vermogen in box 3. En omdat dit dus zo laag belast wordt, is dat een heel erg aantrekkelijke vorm van investeren. Er zijn echt natuurlijk ook nadelen aan vastgoed, investeren met vastgoed. En zeker als je wilt gaan beginnen. Je hebt ten eerste heel veel geld nodig. Want meestal gaat er maar vanuit dat je de helft van een pand zelf moet betalen met eigen geld. En dit komt omdat ze ervan uitgaan van de verhuurde waarde. Dat is 70% van de getaxeerde waarde. Dus stel je hebt iets van 100.000 euro. Nou, 70% daarvan wordt er getaxeerd wanneer het een verhuurde staat is. Dus nog maar 70.000. En de meeste verstrekkers die dit soort projecten willen financieren, financieren ook nog maar 70%. Dus weer 70% van 70.000 hou je dus nog maar 49.000 euro over. Dus die andere helft van die 100.000 euro zul je met eigen geld moeten financieren. Nou, krijg je dit al voor elkaar, dan ben je natuurlijk al een tijdje bezig met geld sparen, beleggen, investeren. Maar dan wil je niet zeggen dat je ook kennis hebt van vastgoed, want dat is natuurlijk weer een heel ander verhaal. Er komen veel andere dingen bij kijken wanneer je vastgoed gaat kopen of gaat verhuren. Bijvoorbeeld locatie is belangrijk, onderhoud, verschillende kosten die erbij zijn. Wanneer je een contract hebt, dan heb je met een verhuurder. Die kan ook nog ooit lastig zijn. Een hele moeilijke situatie. Dus ook al heb je het geld, dan zul je altijd nog veel ervaring moeten hebben of kennis om hiermee te kunnen beginnen. Nou, daarom is misschien wel een REIT een heel erg interessant alternatief eigenlijk. Want met een REIT kun je die gewoon eenvoudig via de kernselectie van de Giro kopen. Dat zijn gewoon koersen van de ETF's op dit moment. Al vanaf 40 euro kun je al een ETF kopen. Dus heb je al een gedeelte van je geld in vastgoed zitten. En op deze manier kun je dus al eenvoudig je geld wat op een extra manier spreiden bijvoorbeeld. En zoals gezegd is het heel eenvoudig om te kopen. Want pakken we nou de trackers kernselectie van de Giro erbij. Ik zal straks hier ook enkele voorbeelden uitpakken. Er staan 5 ETF's of 5 REITs in principe dus in. Dus je kunt ze ook nog eens, als je aan enkele voorwaarden voldoet, ze gratis kopen elke maand. Nou, dat is natuurlijk alleen maar interessanter. En daar wil ik in deze video ook verder naar gaan kijken. Een kenmerk van een REIT is dat ze vaak per regio of continent gebaseerd zijn, daarop gericht zijn. Je zult dadelijk ook zien in die voorbeelden. Ze zijn vaak of wereldwijd, Europa, Amerika, Japan is er eentje die vaak voorbij komt. Dus in tegenstelling tot verschillende sectoren zul je hier vooral op regio gebaseerd zijn en kun je daar dus kijken of je de hele wereld wil doen of bepaalde regio's, continenten wilt pakken hieruit. Pakken we nu de kernselectie van de Giro erbij, een platform wat ik vaak gebruik, maar ook veel mensen binnen onze community eigenlijk. Dan staan er 5 REITs op, vastgoed ETF's. Nou, kijken we dan naar de eerste aanbieder, dat is iShares. Die heeft er 4 op staan. De iShares Property Asia, Europe, Global en US. En op de laatste pagina van de kernselectie vinden we ook eentje van Tink, de Tink Global Real Estate. En zoals de naam al een beetje weggeeft, is deze ETF, deze REIT, ook wereldwijd gericht. Net zoals bij ETF's of indexfondsen kun je ook bij REITs ze met elkaar vergelijken. Ze zijn vaak op dezelfde manier samengesteld of op eenzelfde index gebaseerd. Dus je kunt ze eenvoudig met kosten vergelijken, dividend met elkaar vergelijken. Maar je kunt ook kijken hoe groot een bepaald fonds is, of je daar een voorkeur naar hebt, of bijvoorbeeld het land waarin het gevestigd is of waarin het gedaan wordt. Aangezien het dus een ETF is, maak ik altijd gebruik van justetf.com. Dit is een website waar je
veel informatie kunt vinden en ook ETF's met elkaar kunt vergelijken. Ik heb hier laatst een video over gemaakt van 8 financiële websites die ik vaak gebruik. En daar staat deze ook tussen. De andere 7 kun je dus ook in die video kijken. Maar kijken we nou naar Just ETF en pakken we dan in ieder geval, vergelijken we 4 van deze 5 REITs met elkaar. Dan zullen we dus zien dat de kosten uiteenlopen van 0,25 tot 0,59% per jaar. Het dividend ligt bij de ene dubbel zo hoog als bij het andere fonds. Maar dat andere fonds is dan misschien wel weer het grootste. En zoals gezegd zullen er ook verschillen zijn tussen de landen waar dit soort fondsen gevestigd zijn. Nou, 3 daarvan zijn in Ierland en eentje daarvan is in Nederland. En dat fonds wat in Nederland zit door middel van zijn kosten ook nog eens en zijn hoge dividend, is dat hetgene wat ik als voorbeeld pak in deze video. En dat is dus Think Global Real Estate Fonds. Zoeken we nou meer informatie op over dit fonds, een soort prospectus bij Think zelf op de website, dan zullen we meer zien over wat dit fonds nou precies inhoudt. Wat deze ETF of REIT dus eigenlijk als onderliggende waarde heeft. Nou, het is gebaseerd op een index met 100 aandelenfondsen. Er wordt met deze REIT dus eigenlijk in 100 bedrijven, vastgoedbedrijven of vastgoedaandelen geïnvesteerd. Nou, kijken we nou ten eerste hoe deze fondsen globaal zijn, want het is dus een wereldwijd fonds dit. 55% van het geld zit in principe in Amerika geïnvesteerd, 12% zit in Japan. De EU-landen lopen een beetje uiteen tussen de 1 en 6% per land, dat ligt er een beetje aan welk land het is. Je kunt ook nog gaan kijken per sector, hoe ze nou het geld verdelen over verschillende vastgoedsectoren. Nou, 19% zit in retail, dus dat zijn zeg maar winkels. 13% zit in residential, dat zijn dus woningen waar geld in wordt geïnvesteerd in vastgoed. En we zien in deze brochure dus eigenlijk de rendementen die gemaakt zijn. In het laatste jaar is er plus 18% rendement gemaakt. De laatste 3 jaar is dit plus 15%. En in de laatste 5 jaar is dit plus 55% rendement. Nou, kijken we dus, zoals ik al zei, het is een heel erg aantrekkelijk beleggingsproduct. En met een klein bedrag kun je al investeren, want zoals je bovenaan hier ziet, is het ongeveer 40 euro per aandeel op dit moment. En nu we dit voorbeeld hebben behandeld, zijn er natuurlijk nog veel meer fondsen. Maar ten eerste zou ik aanraden om het misschien bij deze 5 te houden, omdat je hier gratis kunt investeren door middel van de kernselectie van die Giro, als je dus aan die voorwaarden voldoet. Nou, wat die voorwaarden zijn en hoe dat precies in elkaar zit, ook daar heb ik een video over gemaakt. De kernselectie van de Giro, die kun je hier rechtsboven vinden. En ik zal het ook onder de video nog alles even plaatsen. Maar daar komen we dus aan eigenlijk bij de voor- en nadelen van REITs, van real estate ETF's eigenlijk. Nou, laten we beginnen met het positieve, de voordelen. Nou, dat heb ik eigenlijk al net een beetje genoemd. Het instappen, je hebt veel minder eigen geld nodig. Want je kunt al, zoals je ziet, vanaf 40 euro per aandeel instappen. In tegenstelling tot misschien wel 50.000 of 100.000 euro wanneer je een appartement gaat kopen, bijvoorbeeld. Een tweede voordeel is dat je natuurlijk spreiding hebt. Want je kunt op een andere manier je geld ergens in investeren. Niet alleen in aandelen, maar in dit geval dus. En dit zijn ook aandelen, laat ik het zo zeggen. Maar dit zijn vastgoedaandelen. Het is anders dan aandelen in bedrijven die producten maken of diensten leveren bijvoorbeeld. Dus je hebt een andere vorm van spreiding in ieder geval in je portefeuille. Een derde voordeel is dat je natuurlijk niet de kennis nodig hebt waar ik het eerder over had. Op het moment dat je zelf een appartement gaat kopen, je hebt dan kennis nodig over hoe het pand in elkaar zit. De kosten die er allemaal bij kijken, de locatie, huurders vinden, al dat soort dingen. Wet en regelgeving heb je ermee te maken. Heb je hier dus allemaal niet, want dat besteed je in principe uit aan een bedrijf die dat de hele dag niks anders doet dan dit soort dingen. Nou, daar investeer je in principe dus in met dit soort REITs. Dus de kennis die je zelf nodig hebt is puur dat je zelf moet uitzoeken welke ETF of REIT het beste bij jou past. Welke sector of continent je het eigenlijk meest op wil richten bijvoorbeeld. Maar als je dat eenmaal hebt gedaan, hoef je verder al die wetgeving, al die regels, het huizen uitzoeken, huurders zoeken, dat hoef je allemaal niet te doen. Dat besteed je in principe uit. Dus je kunt het ook zien als een zeer passief iets, een zeer passieve vorm van investeren natuurlijk, omdat je eigenlijk alleen je geld beschikbaar stelt en dat andere mensen met jouw geld al die dingen gaan doen die je normaal zelf had moeten doen wanneer je een eigen huis zou kopen. Nou, noemde ik aan het begin van deze video al een voordeel dat natuurlijk wanneer je een eigen huis hebt wat je kunt verhuren, dat de inkomsten daaruit in het box 3 vallen, dus een laag belastingtarief. Nou, dat is natuurlijk bij beleggen en investeren ook. Dus ook bij deze REITs, als je daar geld uit verdient, valt gewoon onder je vermogen. Wordt ook tegen een laag belastingtarief belast in box 3 en dus niet in box 1 tegen het hoge inkomstenbelastingtarief. Dus ook dat voordeel heb je nog steeds bij REITs. En zoals je straks al in de vergelijking zag bij Just ETF, er waren verschillende bedragen. 60 cent dividend in het laatste kwartaal of €1,60 bij het andere fonds. Nou, in ieder geval, er wordt dividend telkens uitgekeerd. En bij al deze fondsen was dit trouwens per kwartaal. Dus je kunt ook dividend verwachten uit deze aandelen die je hebt. En wat vaak een voorwaarde is bij REITs, is dat ze een hoog percentage van de winst die ze maken uitkeren. Dus dividend uitbetalen.
Ik heb zelfs gelezen dat het 90% is, maar ik weet niet zeker of dit alleen voor Amerika is of dat ook voor andere continenten het geval is. Maar je zult altijd zien dat ze een groot percentage van zijn winsten zullen uitkeren. En dat het dus extra interessant is omdat je elke kwartaal een groot gedeelte in dividend krijgt uitgekeerd. Natuurlijk zijn er niet alleen maar voordelen bij dit soort producten. Zoals we weten zijn er bij elk voordeel is er vaak ook een nadeel. En dat is ook bij dit soort producten dus het geval. Ten eerste kan de sector best wel hard getroffen worden. Nou, dat zagen we wel in de laatste crisis die eigenlijk vooral op vastgoed was gericht eigenlijk, daarop gebaseerd of daardoor was ontstaan, zeker in Amerika. De beurs crashte met bijna 40%, maar ook deze REITs deden dat. Dus de onderliggende waarde, het vastgoed, kreeg een behoorlijke klap. En dat vertaalde zich natuurlijk in de koers van dit soort producten. Dus denk nou niet dat je op deze manier je geld verspreidt, dat je dan minder verliezen kunt maken, want dit soort sectoren kan zeker net zo hard getroffen worden. Een tweede nadeel is natuurlijk dat je, zoals ik gezegd, eigenlijk je geld beschikbaar stelt en dat andere mensen daarmee gaan werken. Nou, die mensen willen natuurlijk ook winst maken. Er zijn mensen aan het werk die überhaupt al betaald moeten worden, dus er worden kosten gemaakt. Dat is natuurlijk als beginner zijn is een REIT heel erg aantrekkelijk, maar wanneer je genoeg vermogen hebt en zeker als je zelf de kennis hebt en ook de interesse om zelf in de regio huizen te kopen, te bezoeken, te kopen, te verhuren en al dat soort dingen, kennis en ervaring dus ermee hebt om dat te doen, dan kan het waarschijnlijk interessanter zijn om het zelf te doen. Dan kun je wat extra rendement maken. En in die geval is het dus een nadeel wanneer je best wel ervaren bent. Maar ben je dat nou niet? Ben je een beginner? Ja, dan is het natuurlijk een REIT-in heel erg interessant, omdat je op die manier klein kunt beginnen met investeren in vastgoed. Een ander nadeel is dat als je kijkt naar de laatste paar decennia, dat aandelen meer rendement hebben gemaakt dan vastgoed. Nou, is dat niet een heel groot verschil, want dit is zeg maar 8,9 tegenover 9,2% rendement per jaar. Maar zeker op lange termijn kan het wel een verschil uitmaken. Dus natuurlijk wel iets, je kunt zeggen, op deze manier heb ik wel extra spreiding, dat is me ook wat waard, iets meer zekerheid. Maar daar leef je natuurlijk wel een stukje rendement op in. Dus puur vanuit rendement gezien is het interessanter om al je geld in aandelen te steken. En bij REITs, vastgoed, heb je natuurlijk altijd te maken met rentestanden. En nou, dat heeft natuurlijk ook een effect. Wanneer de rentestanden stijgen, zul je zien dat de koersen van vastgoeddingen vaak dalen, omdat stijgende rentes betekent meer kosten, of misschien juist dat mensen minder in vastgoed kunnen kopen, lenen, dat soort dingen, waardoor dus een koers van een aandeel eigenlijk altijd zal gaan dalen. Het is dus belangrijk om wederom te gaan kijken in de toekomst, voor zover dat mogelijk is, maar in ieder geval een inschatting te maken van wat doen rentes, welke effect heeft het op de koers. Nou, in ieder geval, je zult zien dat al lange tijd de rentes best wel laag zijn, dat dit voor de komende tijd in ieder geval geen grote stijgingen te verwachten zijn. Dus het zal geen grote koersverschillen maken op dat opzicht. Maar je kunt natuurlijk altijd nog uit andere dingen dat de koers op kan reageren. Maar in ieder geval, dit is iets waar je zelf ook weer moet gaan kijken welke inschatting je maakt. Maar het is in ieder geval dus een punt om rekening mee te houden dat stijgende rentes de koers omlaag brengen. Dalende rentes zouden natuurlijk dan weer de koers verder doen laten stijgen. De vraag is natuurlijk hoe ver kunnen rentes nog dalen, want we zitten eigenlijk al historisch laagpunt. En daarmee wil ik de laatste nadelen eigenlijk afsluiten. Wil je nou nog meer informatie over vastgoed investeren en dat soort dingen? Ik zal er in de toekomst nog wel video's over maken, maar het is niet iets waar ik op dit moment nog mee bezig ben, omdat ik ook nog niet het vermogen heb om zelf dit soort dingen te doen. Misschien dat ik wel binnenkort mijn geld ga investeren via dit soort vastgoed ETF's. Maar laatst was er een interessant artikel op Financieel Onafhankelijk blog over vastgoed investeren. En zeker als beginner zijnde was eigenlijk een gastblog, zo moet ik het zeggen. Daar kwam ook iemand aan het woord die al ervaring mee had. Dus ook daar kun je veel dingen leren. Misschien zie je dingen voor de eerste keer. Zie je hoe mensen ervaringen daarbij hebben. Zeker ook de reacties daaronder zijn altijd interessant. Ik zal een linkje naar dat blogartikel onder deze video plaatsen. Nou, vond je het nou een leuke video? Geef even een duimpje omhoog. Vond je het wat minder? Geef even een duimpje omlaag. En laat ook onder de video weten wat je goed vond, wat je minder goed vond. Heb je nog vragen of opmerkingen? Laat dat ook onder de video weten. Dan kan ik of iemand anders erop reageren en jou daarbij helpen. We hebben ook een Discord chat waar we met inmiddels meer dan 110 mensen zitten, waar we praten over al dit soort onderwerpen. Dus ook investeren in vastgoed, maar ook passief inkomen, gewone investeringen, beleggingen, persoonlijke financiën. Al die onderwerpen die ik op dit kanaal behandel, komen daar ook ter sprake. Dus heb je vragen, wil je andere mensen helpen, kijk dan even onder deze video naar de Discord link, dan kun je daar ook bij komen. En als je nog geen lid bent van dit kanaal, maar je zit nog wel steeds te kijken, dan is het waarschijnlijk dus een interessante video. Zoals gezegd maak ik elke week 2 video's over dit soort onderwerpen. Dus wil je meer zien, wil je nooit meer een video missen, abonneer je dan hier op het kanaal. Dan mis je ook nooit meer een video en dan zie ik je graag in de volgende video weer terug.